mensen, ik ben zoals jullie waarschijnlijk wel kunnen horen een beetje ziek. Maar ja, Ark Ascended is en blijft Ark Ascended. Helaas kunnen we hem niet op hele hoge graphics of wat dan ook spelen. Het is medium settings. In-game ziet het er wel iets wat beter uit, maar ja, weet je, niks aan te doen. We willen het wel gewoon lekker kunnen spelen. Maar we gaan een heel mooi karakter maken. Nou, mijn werkelijke lengte even invoeren. Tyfuslijn. En hoppa, lekker bulky. En even skippen ik deze even dan. Ja, dat boeit me allemaal niet. Hij size toen we hij wit gooien. Maar dan wel een gekke Geo. Ik bedoel, vind ik op, jongen. Zo lang haar heb ik helemaal niet. Waar staat herlinked? Hier. Dat vind ik wel mooi, vind ik wel prima. Hair color, ja, ik ben dus wel een klein beetje blond. Nou, vind ik wel prima. Nou, geen wenkbrauwen. Facial hair, laten we lekker. Dat boeit allemaal niet. Hoofd, wat te doen, mini. We gaan deze krijgen prachtig maken. Zo gespierd mogelijk. Had ik hier niet al? Nee, dat had ik dus niet, helaas. Kleine hips. Nee, dit klein. Ook klein, want we willen zo klein mogelijk. Mussel zie ik hier staan. Mussel zie ik staan. Mussel zie ik staan. Nog meer mussel. Hoppa. Hoppa. Ah. Belly vet 0. Chest vet. Hoppa 0. Back vet 0. En zo klein mogelijk, want dan ziet de rest van onze spieren nog groter uit. Armlengte zo klein mogelijk. Tricep, hoppa, bicep, hoppa, hoppa, hoppa. Armvet, hoppa. Oh, zien jullie al die veins? Hoe veen die is, heerlijk. De benen, voetgrootte, zo klein mogelijk. Groot. Die lengte, voet. Nee, ik was bij 0. Kijk, ons prachtige karakter dan. Ik vind hem wel mooi hoor. Oh. Daar hebben we het niet over. Dat is lager dan normaal, volgens mij. Maar dan moet ik even kijken hoor. Staat het allemaal wel goed? Medium 100, medium high. Ja, en die RTX staat op. Die zet ik wel lekker op balanced. Hoop ik dat dat dan niet scare gaat doen. Nou, het wordt niet PvP of wat dan ook. Een beetje gewoon een playthroughje, weet je. Beetje kijken wat het is en dan kunnen we later wat in de PvP komen. Maar nu wordt het gewoon een beetje verkennen van de map, dat soort dingen. Helemaal alleen. Ik krijg alleen maar fiber zo te zien. Oh nee, nu krijg ik ook berries. Harvesting is 2 keer. Expier is 3 keer volgens mij. Nou, laten we beginnen bij de basics. En dat is een mooi pickaxe natuurlijk. En dan gaan we nu even denk ik, beginnen met een speertje als eerste. Speertje vind ik wel het handigst. Ik dacht dat er geen explorer nodes waren op deze map. Maar I guess van wel.
Nou, we kunnen helaas geen speed level, dat is wel jammer. Dit vind ik wel. Ja, dat vind ik leuk. Waar is die dodo? Of size meten? Hoe groot ben ik nou eigenlijk? Waar is die? Hier. Ik ben net zo groot als fucking dodo. Oh. Potdomme. Fuck man. Oké, kon die ook gewoon niet doen, maar weet je. Hij koos agressie. Goed voor hem. Daarentegen sta ik er niet voor. Nee. Waar is dat reusable speertje? Oh, ik heb geen... ik heb mezelf geen naam gegeven. Ik vond Lethal Reusables fijner. Oh, 83. Hoezo 83? Hoe 83? Nee, hier, 80. Ik heb niks aan damage of wat dan ook gedaan. Het staat allemaal op het origineel, want ik snap het helemaal niet. 117? Nou, we hebben dus wel een narcotic mod erin zitten. Ik weet niet dat het zo... Oké, het kost dus eigenlijk gewoon spoiled meat. Volgens mij. Ik denk toch wel dat ik dat explorer nootje ga pakken. Ik ga geen noodrun doen. Dat vind ik ook wel weer een beetje overdreven. Maar dat ene explorer nootje. Dat vind ik wel fijn. Kijk. Oh. Heerlijk. Oh, I was ever so glad to see Miss Walker again. My assistants are clever in their own right, but dear Helena is still the only person that I feel comfortable diving into my deeper theories with. I fear that I may have kept her from getting a word in edgewise, though. Once I got going on the obelisks, why, I just couldn't contain my enthusiasm. My word, I really have become quite enamored with the subject, haven't I? Well, that settles it. After this next set of trials, I shall go check on the Iron Brotherhood's progress. Perhaps I can convince Miss Walker to join me. We could make a real scientific expedition out of it. Ik wil alle explorer notes in de mappen gaan zoeken. En even een bolaatje voor de zekerheid. Want ik vertrouw echt geen ene stinkzooi van dit. Hoe een club die... Ja. Die. Dus op een bola. Doe maar ook even een bed meteen. Die... even alles van Touch. Ja, helaas. Helaas krijg je dan wel een hoger level. Ik ga niet zooi craften om dan... Oh, themehelpers, serieus? Nou, dat helpt wel een beetje met het thema, want ik heb taming niet zo van... Oh, dat wil ik niet doen. Maar misschien wel trouwens. Maar daar kunnen we nog wel wat leuks mee doen. Ze nog wel... Oh, ze hebben een trappetje gemaakt. Volgens mij liggen die steentjes echt aan mij. Dat ligt niet aan de game. Holy shit. Once your fall is complete, stay close to the sanctuaries. Within them, small pockets of life still flourish in an otherwise barren garden. Beyond their spheres of influence, you will find an endless sea of decay, ruled by shadows and death. The first of these centuries is the great city. Though it is no longer a metropolis, a jungle blooms in its place, and you may find a modicum of shelter within its crumbling walls. The others will be more familiar to you, if only for the towers you'll find at their center. Those are the source of their power, the obelisks. They are not quite the same as the ones you're familiar with, not quite as advanced, but that's to be expected. They're an older model, precursors, or more aptly, prototypes. Dat ging over extinction. Wat is daar beneden? Zag daar beneden iets. Holy shit, ik herken dit allemaal echt niet. Het is zo anders. Volgens mij had ik tenminste ook een meat spoiler erin gedaan. Oh, daar is iets. Of ze hebben me misschien verplaatst, dat kan ook. Is er een hele trap naar boven gemaakt?
Nee. Ze hebben hem wel echt mooi gemaakt. Oh, hier zit. Ja, kijk, die zocht ik. Dus even kijken. From afar, it's hard to believe that Quetzalcoatlus is one of the largest avians on the island. It shares a similar silhouette with the pteranodon and nests near the absolute highest peaks. Upon closer inspection, though, Quetzalcoatlus is an enormous creature of tremendous power. I find it strange that such a large, imposing beast would be so skittish. Unlike other creatures of its size, it is more likely to flee than fight. I suppose the decision to flee from any trouble keeps the species alive on an island with so many dangerous predators. But then, how does it eat enough to sustain its massive size? Tamed Quetzalcoatlus have a very specific role on the island. Too slow to be an efficient local transport, and too weak to be an effective warbird. The tribes I have encountered tend to employ it as a mass carrier. Quetzalcoatlus is primarily used by these masters of the skies to safely carry vast quantities of supplies, creatures, and human cargo from one base to another without tiring. Oh. Ik hoor 2 dingen. Ten eerste hoor ik een deload en ten tweede heb ik dorst. Oh, hier is iets. Ja, daar is het hier. I am perplexed. Even with an expanded number of test subjects, I just cannot find the passion that I once had for my research. I truly thought that my recent adventure had lit a fire in my belly, but I constantly find myself losing focus. Confound it all. Perhaps said adventure itself is the problem. Thinking about it, I am always eager to discuss the obelisks and the artifacts I found with my assistants, even when I'm not in the mood for research. There is a certain allure to them that I cannot describe, something that causes my thoughts to drift in their direction, like the pull of a strong tide. But it could simply be a passing fancy. I must give myself more time. Dat is Rockwell, toch? Of niet? Ja, dat is Rockwell. Ik dacht, ik weet niet. Volgens mij zag ik ergens op social media dat er geen... deze vind ik altijd wel naar te vinden, maar dat er geen Explorer notes... Oh nee. Ze hebben hem lekker in het open fonds gemaakt. Explorer notes zouden zijn, maar... Ja, nee, dat kan ik niet lezen. Nou, dat is dan dus niks. Oh, deze ook niet? Rockwell Record 2. Hoezo heeft die dan niet... Rockwell... Oh, ja, had ik die al. The wondrous properties of the flora on this island will never cease to amaze me. If I'd told my colleagues in London that I could create a concoction capable of erasing someone's memories, I'd be laughed out of the room and never invited to tea again. Yet here it sits, my mind wipe tonic. As usual, I've had tribal leaders groveling at the gates of Rockwell Manor just for the tiniest of samples. And for the recipe, oh, the bounties I've been offered. I'm not interested in their riches, though. I have their protection, supplies for my studies, and all the time in the world. What more could I ask for? Leadsichthys conviviumbrosia is probably the largest fish in the waters around the island. Its meat is also extremely succulent, a surprise given its size. It is often traded with the same value as prime meat, and colloquially called prime fish. Of course, not all Leadsichthys meat is this high quality, but most of it is. While the demand for Leadsichthys meat is high, the fish is notoriously difficult to track and hunt. Between its large size, powerful attacks, incredible speed when it turns to flee, and humankind's general ineptitude on open water, actually killing a Leadsichthys is one of the island's more difficult tasks. The hunt for an extremely elusive breed of the fish, the fabled great albino Leadsichthys, has been known to drive otherwise sensible men and women mad with obsession, as if all evil were visibly personified and made practically assailable in this one creature. Despite its large size and the fact that it may well be strong enough to carry heavy loads,
Leadsichthys does not appear to be intelligent enough to tame. Nevertheless, some large tribes keep an enormous pen with a few Leadsichthys trapped inside for cultivating purposes, as bits of prime fish can be repeatedly scraped off the gargantuan beast without killing it. Het dingetje is, ze zeggen dat je eigenlijk minimaal om te spelen 3060 nodig hebt volgens mij. En ik zit hier met mijn 2060 Super. Dus ik heb nog steeds wel respect voor mijn GPU hoor. Dat geef ik hem wel. Hier zou ergens moet er nog eentje zijn, maar... Waar, oh waar? Ik weet niet, die nieuwe omgeving... Wat hoor ik? Verwart me wel. Wat is dat? Huh? Oh, fuck, dat is een baryonyx. Oh, fuck, man. Oh, waar is die? Kom op, dikzak. Dat laat je nu dus ook zien wanneer je het wel en niet kan hitten. Holy shit. Ik ben echt een meester. Oh, fuck jou, vriend. Oh, ja, kijk. While Kentrosaurus ethiopicus is considerably smaller than its close relative, Stegosaurus regium, it is much more formidable in matters of self-defense. In fact, it is arguably the pound-for-pound champion of not only the Stegosaurus, but when encountered in close-knit fighting packs, ranks atop the island's herbivorous dinosaurs in general. Thanks to its wickedly sharp defensive spikes, any creature that attacks Kentrosaurus is likely to be reversely wounded in turn, and it is capable of piercing even the thickest of hides and armors when it goes on the offensive. I have personally witnessed the Kentrosaurus fell much larger predators in a single such impaling maneuver. Underestimating Kentrosaurus can be a fatal mistake, particularly when it's in a herd. When traveling in numbers, Kentrosaurus seems to grow much more aggressive, increasing the range at which it will defend its territory. Survivors have seen little success in their attempts to ride Kentrosaurus, owing to its spikes and hot-headed temperament. However, a tamed herd of Kentrosaurus can effectively defend a compound and take on larger carnivores. Once impaled by its attack, the Kentrosaurus slams the attacker onto the ground continuously, helping to turn the tide of a pitched battle. Die dino-dossiers zijn mijn favoriet, man. Ja, het is en blijft Ark, hè. Ja, lekker overbelicht weer. Heerlijk. Nou, daarentegen, als je het in het echte zon in kijkt, wat gebeurt er dan? Ja. Ik zou liever niet onderbroken willen worden als ik... Pachyrhinosaurus midisora is a medium-sized herbivore, found almost everywhere but the island's mountains. It is generally calm and ignores all other nearby creatures unless it is attacked. Pachyrhinosaurus possesses a particularly unique survival skill. When threatened, its massive nasal boss releases a chemical into the air that calms other nearby creatures, making them less likely to attack it. Affected creatures are sometimes hungry enough to ignore the effect, and humans seem immune to it. Conversely, it can seemingly invert this phenomenon at will and coerce creatures into attacking it. Pachyrhinosaurus is an excellent starting mount for anyone new to taming. It is fairly easy to train, can carry enough to be a simple pack animal, and is not as deadly as some of the larger herbivores. Additionally, Pachyrhinosaurus can release its unique chemical on command to protect itself and its rider from nearby predators, or draw attention if desired, making it a potential lifesaver in a pinch. Nou, dit is de laatste. Dan gaan we lekker beginnen met de game zelf. Megatherium formipava is one of the larger mammals on the island. This is most shocking because it is essentially a giant sloth, if you crossbred it with an elephant and a bear. Because of its size and girth, the Megatherium is uncommonly resistant to being knocked unconscious. Despite primarily being a herbivore, a typical Megatherium is very intent on consuming the island's many insects. It is particularly adept at removing their insides without damaging much of the shell, maximizing extraction of chitin. The otherwise slow and peaceful Megatherium becomes faster and aggressive in the presence of these creatures. Megatherium is an incredibly useful creature to tame,
so long as you don't intend to fight other tribes. Its enormity, high resistance to torpor, and voracious attitude toward insects and arachnids makes it ideal for farming large quantities of chitin from the bugs of the island, or simply defending against them. Of een baby. Oh, dat is een Carno. Oh nee. Nee, niet Carno's. Nou, ik ga even mijn engrams kijken. Kijk even dat uitzicht, joh. Dat is toch mooi. Oh, wat hoor ik? Ik wil eigenlijk... ik denk dat ik even een klein kampje ga maken. Ja, die had ik dan nodig. Een beetje steen. Gewoon het hutje op het strand gaan maken. Oh, wat is dit geluid? Holy shit, man. Doe eens even normaal. Wordt een trap. Oh, shit. Gewoon lekker een 2x2'tje. 2x1 bedoel ik. Dan de wall. Oh, de wall is nu blijkbaar ook een doorway. Zo. Zet er geen timer op. De mol is... Ik vind het wel jammer dat ik even geen naam heb gedaan. Oh, ik heb er één te veel gemaakt. Oh nee, wacht. Natuurlijk, dat is ook een doorway. Ik heb meer detach. Heel detach, man. Zo, dat is even normaal. Zo werkt het. Ik ga even mooi decoreren hoor. Een campfiretje wil ik er even in hebben. Dat sowieso, dan kunnen we even lekker wat vleesjes bakken. Hey, kan je dat niet doen? Kan ik de simple snapping doen of... Mag dat niet? Wat de fuck ben ik aan het doen? Oké, zo doen we de simple snapping. Zo. What the hell is that? Wat de fuck is dat? Was jij dat? Oh, nou, ik schrok echt fucking erg. Hoezo poei je die? Broer, dat klinkt zo fucked up. Holy shit. It's beautiful. Oh. Wat fuck is er nou weer gebeurd? Uh-oh. Uh-oh, er is iets fout gegaan. Ik wil alleen even een screenshot hebben. Oké. Ja? Ben je me goed? Ja, jij mag dood. We gaan er dood. Oké. Ik zie echt geen hele kut nu. Er loopt iets. Oh mijn god. Ik ben... Ah. Ik mag maar 2 keer en een slingshot. En dan gaan we voor een parasour, denk ik. Ja. Ik denk dat ik even wat armor ga maken. Ja, oké. Mengen nu gaan. Mijn frames zijn het niet eens met het vuur. Zit hij op mijn belt? Mijn frames zijn het echt niet eens met deze. Ah ja. Oh, je was ook een thema op. Nee, die torch gaat weer uit. Die torch... Loop. Oh nee, oh nee, oh nee, oh nee, oh nee, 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 nee. Oh, fuck jou, vriend. Oh, niet zo aardig. Dan moet rust. Niet met rust.
Holy shit. Hij deed leuk, gast. Hij vond zichzelf grappig, volgens mij. Ik ben toch niet te dik voor, hè? Holy shit. Ben je nu aan level niks? You spin me. Oh. Kijk die narco's. Dat is echt oh. 135. Verleidelijk. Zeer verleidelijk. En ik hou van je, schatje, maar een 135 kan misschien ook oprecht wat. Dan moeten we deze wel helaas opofferen. Gewoon 1 pijl aan zijn kop. En dan nog een paar stenen door zijn bakkes heen. Wat? Zo doet het opeens zoveel damage. Niet doen. Holy shit, het werkt zo OP. Ga ervoor. Nam. Gewoon om het feit dat ik wil weten welk level het is. Het spijt me. Level 70, oké. Oh, jij vindt het veel beter. Dan krijg hem gaan. Hoppa. Kijk. Ja. Een forge. Let's go. I guess so. Dan doen we die daarin en die daarin. En dan moeten we meer hout gaan halen, denk ik. Oké, volgens mij van die. Ja. Ik moet weg bij mijn beest hebben, dat ten eerste. Kom hier. Oh, ik mag hem echt niet. Laat me met rust. Je hebt heel mijn huis alweer verneukt, jongen. Dievensbeest. Ja, sorry Parra, maar jij moet lekker even hier blijven staan, want anders neukt hij mijn hele huis. Jemig. Smitty. Nee, want ik heb geen steen. Dat zou ik niet. Oh, laat me met rust. Laat me gewoon met rust, man. Holy fuck. Geef nou actief op. Waarom wil je zo graag vechten, man? Stop nou. Hij moet me hebben. Laat me met rust. Doe maar. Dan gaat hij zo. Laat maar aan. Dan ga je zo meteen weer voor mijn fucking parasaur. Omdat je het leuk vindt. Kan ik hier ergens mijn Smitty neerplaatsen? Zeg maar, zonder dat hij autistisch gaat doen. Oh, wat zag ik daar nou? Oh nee. Hoeveel zijn jullie? 40 en 25. Nee, jullie mogen dood. Ga jij maar dood? Ga jij ook maar dood? Bro, ga nou weg, man. Mijn Smitty. Laten we daar eens even mee doorgaan dan. Ik denk dat het kampvuurtje toch echt even moet... zo moeten verdwijnen. En dan wil ik jou daar hebben. Melee. Wood, metal, height. Trilobite. Jij moet dood, gast. Spijt me. Laat me nou harvesten, gast. Wat is dit nou voor onderwater bullshit? Is het hier? Oh, hier zit box. Ja, kijk eens aan. Ik heb ook meteen genoeg voor een
crossbow. Oh, nog een trilobite. Ja. Ik wil jou keihard, hè, vriend. Wat ik... Nee. Nee, niet doen. Nee, niet doen. Mag jij ook even die doden met rust? Oké, ik moet mijn shadows wel goed houden, denk ik. Of is dit het? Ben jij het probleem? Nee. Ja, hier, push de talk B. Nou, dan doen we dat even op, I don't know. B. Ja, nu wel? Nee? Wil je mondje niet bewegen? Laters.